Den kaarten akimes, dus kaarten die ministerie de Binnenlandse Zaken, lagami lesepa sobre esta hope importante para eworse. Eta bisa sinds het bereiken van het bestuurlijk akkoord wordt vertegenwoordigers van de regeringen van Aruba en Nederland samengewerkt aan de totstandkoming van een nieuw voorstel van consensus Rijkswet, gericht op het bereiken en behouden van houdbare overheidsfinanciën van Aruba. O kika sa kikimen, mas bonita bota bisami ko bosa kita raf voor die mesa, pero kinang kaba eta bisabo ko dengan bestuurlijk akkoord e gobernação anterior abay akkoord ko tabay bing un Rijkswet. Dus, bonobo bij bisa awoki nanku governo aqui, tabay bende patria com Rijkswet, o kiko, mientras die bestuurlijk akkoord ko mensen firma anja passa, babay akkoord ko un Rijkswet, pa Aruba, pa financiën, pa toezicht, pa toerisakina. Awo, si mi back na lo qual ta bestuurlijk akkoord mes, mi quer cita também algum aspecto de bestuurlijk akkoord que não passou a hope importante, passou a maneira cosco seja nós não sa lesa of nós não ta compreender holandês of ta algo assim, of não ta bank riba hecho, com a maioria de gente não ta bij lesa bestuurlijk akkoord que não. Awo de overweging, sa kita bestuurlijk akkoord trouwens, de overweging eta bisa overwegende dat de regeringen van Aruba en Nederland willen afspraken maken, vastleggen over totstandbrenging van een Rijkswet. Dus in nada bezig Aruba en Hollande bij akkoord kunnen wij bingo Rijkswet. De een andere overweging para een wettelijke regeling gericht op houdbare overheidsfinanciën is hiervoor niet voldoende. Dus zeker men gewoon bingo een lei, dat bij atender finanzas público no está suficiente. Esa kita akkoord firmado door de gobierno anterior. Nang mesta admitir que un ley local no está suficiente. Después, tabisa que, no sabay de acuerdo que door ondertekening van dit akkoord bevestigen beide regeringen, dus toedos Aruba en Hollande, dat zij met voldoende inzet een nieuw wettelijke kader waaronder een Rijkswet zullen uitwerken. Kika sa kita bisa, kunang tabisa tabay bing un Rijkswet atrobe. Un Rijkswet tabay bing pa Aruba.